Goed, kom maar eens aan, chef. Eén keer 11 kaarten, die steper, 1 keer 11 kaarten doen, net geen 2 keer 11 waren. Nee, ja, dat is helemaal Ik voel me net Paul Maas van net neer. Ja, net niet. Dan werd ze die ze wel nog gebouilleerd, dat is ook niet wat. Ja, die was te net. Ah, goed, maar je hebt het. Dit is wel heel oudbollige versiekrempel. Dat is verdomme gek. Dat deed Marcel deed dat mooi normaal. Die dood was zo lang een stempel. Goed, dat is een beetje inderdaad. Ja, een beetje stevig. Ja, veel beter. Ja, die gooi die maanden los. En met de kop houden. Grapjes is de aandachtjes met rondje kop en neusje. Dat wordt niet meer een beetje aan of ik dan neusje. La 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 la, kom alweer. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Hoppa, dat is er weer allemaal een. Ik was vol voor je woord. Opa, als je in de gang in reden tot verloor. Om het verschillende soort van maan. En dan toen met een vluchtje. Wat mag ik wat van het allemaal doen met die nacht omhoog? Door in de duur vluchtje. La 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 la. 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 Hoppa. Hallo, met de klok. Ja, dat is Nederland. En als de jong de deur komt, hij loopt door aan de deur. Zegt de jong kom, doe maar erin. We zijn toch heel hoog. Je hebt toch niet misgehoord, jongen. Maar geef niet in die breukje. Dan zet je terug en zet je stil. Maar heel volgende. De achter in een hutje. Hey! La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Hey! Ha!
zullen door. Wat ook nog met de drinken. Dat is niks te drinken. Wat ook nog met de drinken. Je hebt straks laten doen horen. De woorden zijn te drinken. Ik heb rond maar dat drinken. Hij woorden zijn te drinken. Ik heb wel rond maar dat drinken. Wat ook nog met te drinken. Je hebt niks te drinken. Nog één en nog een beetje te drinken. Hou op, ik wil niks te drinken. Doe dat gewoon. En doe het dus niet. Doe wel de vinger weg. Doe het gewoon. Maar ik totaal. Je doet het hou. En de bal opbouw. Doe. Ja, veel. Ik heb wel met de drinken. Wat heb je geen van de drinken? Wat heb je geen van de drinken? Wat ook nog met te drinken. Dat is eigenlijk niks met de drinken. Wat ook nog met te drinken. Dat ga je door, ik doe je wat, maar dan heb ik het al. Hij doet niet met te drinken. Wat zullen door. Ga zwaar, jullie nog. Wat met te drinken. Dat is niks te drinken. Hij doet niet met te drinken, man. Je hebt de zaken zelf niet kunnen drinken. Wat zijn ze een ijstie van mij? Ja, dat is wel goed. Nee, ik niet met te drinken. Ja, wat heb je? Dat is nog een keer. Doe niet met te drinken, man. Doe met te drinken, hè? Ah! Hij weet het zo niet over, hè? Ah, u vindt het een goeie. Oké, speciaal bezoek voor al die Lumerat die drank staan aan, vroegen met een koffie te rijden.